Jelle ter Rouwelaar zijn dream komt uit. Ron Jans kan streek terug doelstelling zetten. En spektakelstik brengt Cambuur dichter bij play-offs. Dit is de sport van maandag 21 maart. Goeien en welkom bij Poppenslag. In deze uitsturing ik nog omtinken voor Jenning Huizinga. De baanwielrenner uit Frencher riet hem op dit stuit op het WK in Apeldoorn. En we hebben beelden van de spectaculaire oefening van Epke Zonderland juist in Parijs. Hij helle goud op het rek. Jelle ten Rouwelaar had hem Joet voor het eerst melden bij het Nederlands kalvertal. De oud-jouster is bij de selectiekamer terug dat eerste keeper Maarten Stekelenburg geblesseerd is. Achter Michel Vorm en Sander Bosker is ten Rouwelaar de tweede keeper. Van de Mon kwam ten Rouwelaar om bij Hotel Huis ter Duin. Wat hem hier melden mij bij Hotel Huis ter Duin in Noordwijk aan Zee, die jet er pas echt bij. De grote sterren van het WK, zoals Gregory van der Wiel. Je wie hem misschien even gesveerd, maar El Giro Elia is er ook nog bij. Of good old Dirk Kuyt. En daar is hij dan, Jelle ter Rouwelaar van de Jouwer. Is dit misschien wel sinds de mooiste draai in je voetbalcarrière onthoudt, hè? Absoluut, het is zeker mijn mooiste draai in mijn carrière. Het is gewoon heel leuk om hierbij te zitten en de jongens weer een keer te zien wie ik zie in die linie. Ja, en dat is wel leuk. Ja. In hoeverre bist je er bewust van als het eens de eerste Fries zo'n 20 jaar best in het Nederlands elftal? Ja, eigenlijk helemaal net. Daar ben ik helemaal mee bezig. Ik heb lezen in de kranten, maar ja, voor de rest ben ik daar net mee bezig. Ik vind het alleen maar mooi dat ik hier ben en ik laat gewoon op mij komen. Ja. Hoe is dat nou om hier dan te komen? Ik bedoel, Hotel Huis ter Duin, je zag het vaak op televisie dat die spelers hier komen. Hoe wie je dat van hem hoor? Ja, best. Ik bedoel, daar ben ik heel nuchter om. Het is natuurlijk wennen dat het weer in een nieuwe omgeving komt. Maar ja, dan kist de jongens natuurlijk ook de spelers en de heeft vroeger maar spelen. En het is gewoon op een hele natuurlijke manier giet dat. Ja. Hast al met spelers praten? Maar de bondscoach ik bij Gelieks? Nee, ik gewoon van een handjoen en die feliciteerde mij. En hij vond het leuk dat ik erbij was. En succes. En dat is meer als genoeg. De kans dat de Rouwelaar speelt of op de bank zit in het dubbele dueltje in Hongarije is net zo groot. Hij zal waarschijnlijk plaknemen maken op de tribune. Michel Vorm is namelijk de eerste keeper en Sander Bosker de tweede. Sander, mag ik dat vragen over Jelle ter Rouwelaar? Sander Bosker. Ja, dat is misschien dat is een verrassing, hè? Wat moet je daar nou over zeggen, Jelle ter Rouwelaar? Nou ja, een goede jongen. Ik ken hem wel aardig en prima vent. Was je ook verrast toen je hoorde dat hij ook gesorteerd is? Nee, eigenlijk niet, omdat het toch wel een logisch gevolg is van de hele situatie. Ja. Dus je zegt, nou, Stekelenburg valt af, ik schuif een plekje op. Dus het is logisch dat Jelle er dan bij komt. Ja, in principe wel, ja. Hongarije, zit je dan op een bank of op de tribune? Ik weet het net, ik heb gelezen dat het volgorde voor de Bosker Rouwelaar is. En dat vind ik op zich prima. Ik wil gewoon een goede indruk achterlitten hier bij het Nederlands elftal. En ik vind het mooi dat ik erbij ben. Daarbij wil zo wezen Jelle. Wij gaan er vooralsnog vanuit dat we mooi gaan naar het EK in Polen en Oekraïne. Tja, maar één oerwinning in de laatste 9 wedstrijden is het verhaal van Sportclub Heerenveen eens wel verteld. Maar nog 6 wedstrijden te gaan zit het seizoen voor de club er zo goed als op. Na het verlies in Heracles Almelo is de doelstelling nog verder uit het zicht trekken. Trainer Ron Jans is hem er te degen van bewust dat het seizoen als de bekende nachtkeers uitgiet. Het mooie iets sinds je viel noffelijk on op het trainingsveld van Squatterwoord. Voor de spelers van de beloften zit er een gewone training op het programma. De spelers die een dag eerder verlen hebben van Heracles Almelo lieten haar nou net zien op deze mooie snuitermoorn. En ook Ron Jans bloot binnen in het stadion. Nou al werd het over de verlies van dit seizoen kinder een streek zetten worden door de doelstelling. Maar nog 6 wedstrijden te gaan is het besef direct bij Ron Jans dat het hellien van de play-offs net meer realistisch is. Ik heb ook wiskunde en statistiek gehad, dus die kans is wel verkleind. Maar als er een kans is, dan moet je die ook grijpen. Maar voorlopig hoeven wij nou niet te praten over play-offs. Het grote probleem is dat Ron Jans er nog altijd net in slag is om van Heerenveen een hecht team te maken. Een team dat van elkaar knokt en net bij de eerste de beste chinslag als een kaartenhoes in elkaar wat. Te volle spelers liet het op de beslissende momenten afwitten. Daar baal ik het meeste van alles. Dat je eigenlijk, we zitten nu in maart en eigenlijk zijn we nog steeds bezig met dat teamproces. En eigenlijk zijn we zijn nog steeds eigenlijk
aan het metselen en dan valt er weer een steentje ergens weg en dan moet je weer opnieuw beginnen. En ja, wat dat betreft, dat is iets voor de toekomst. Daar kunnen we echt de winst boeken. Als het gaat om de verdedigende discipline en de staan en een team zijn en alles voor elkaar over hebben. Ja, dat is wel iets wat in de toekomst zal moeten verbeteren. Jans had net het makkelijkste paard kiezen. Hij ziet het de confrontatie met zijn spelers. Van Bas Dost ont Youssef El Akshoui, van Daryl Janmaat ont Roy Berends. En het laatste slachtoffer is Oussama Assaidi. De linkeroonvaller waar toch Jans in Heracles voor het skoft al naar de kant hellen. En de frustreerde Assaidi maar daarom een dag later maar de belofte mooi trainen. En als zijn lichaamstaal is te zien dat Assaidi daar net blij mooi is. Een confrontatie is van mijn standpunt alleen maar bedoeld om het team of mensen beter te maken. Je kunt ook zeggen van ja, ik heb Youssef El Akshoui gehaald, dus ik stel hem ook automatisch altijd op. Bas Dost is de duurste aankoop, dus ik stel hem ook automatisch altijd op. Ik heb in verschillende situaties in overleg met anderen hebben we voor andere opties ook gekozen. En dat is inderdaad niet de makkelijkste weg, maar de bedoeling daarachter die is altijd heel positief om een signaal te geven, zodat spelers gaan nadenken dat ze dingen die goed zijn voor het team wel gaan doen. En of dat je denkt van nou, iemand anders, want we hebben hier in deze selectie ook concurrentie, die krijgt nu de kans. Maar dat signaal wat je dan beziet, Jan, pikken de meeste jongens dat ik op? Nou ja, dat denk ik wel. Alleen het mogen duidelijk zijn dat sommigen daar ook moeite mee hebben gehad. Maar wat Jans ek beziekert, het liek het wel of de chemie tussen de spelers en de trainer volslijn verdwenen is. Maar toch denkt Jans dat het hem slagjes zal om Heerenveen weer aansluiting krijgen te litten bij de top 6 van Nederland. Want nevens Jans had Heerenveen die kwaliteiten wel degelijk. Dit gaat weer goed komen. Alleen hoe lang dat duurt en ook uiteindelijk wie er allemaal bij zijn, daar zullen nog wel wat veranderingen in komen. Je krijgt wel weer op rails, dat gevoel heb je wel? Dat gevoel heb ik zeker, ja. En je hebt het gevoel dat je nog genoeg vertrouwen hebt? Nou, dat gevoel heb ik wel. In ieder geval in mezelf. Ja, maar ook van directie? Ja, dat gevoel heb ik zeker. We hebben elke keer overleg. En kijk, als het zo zou zijn dat het aan de trainer ligt, dan moet de trainer maar weg. Maar ik heb het gevoel dat vindt deze trainer in ieder geval zelf niet. En ik heb ook niet het gevoel dat dat nu speelt. En mocht dat wel zo zijn, dan zou dat denk ik slechter voor Heerenveen zijn dan voor mij. Want het wordt nu juist tijd om met een langere periode, of in ieder geval, mijn contract loopt in ieder geval nog een jaar door. Ik ben ook absoluut van plan om dat vol te maken en mee te helpen aan de opbouw van Heerenveen. Want we moeten het beter doen dan dit seizoen. Er zijn nog 6 wedstrijden te gaan en de doelstelling om bij de eerste 8 te eindigen die met Heerenveen gaan litten. Het is maart en het seizoen is nou al oer. We hoeven niet te ontkennen, het is een moeizaam seizoen. Maar met de mensen hier, met de staf en thuis, daar voel ik me heel prettig. Dus wat dat betreft, dat helpt het wel makkelijk om wat te incasseren en ook toch ook weer vooruit te denken en te werken. Dus wat dat betreft willen we die laatste 6 wedstrijden ook goed afsluiten. Bedankt. Graag gedaan. Moet je succes wensen of sterkte? Wens me maar succes en sterkte. Succes en sterkte. Ja, dankjewel. Sportclub Cambuur maakte er juist een spektakelstik van zijn Go Ahead Eagles. 90 minuten voetbal smeert, 100 doelpunten en 2 rode kaarten op. En nog belangrijker, 3 punten voor Cambuur. Want terug de 4-3-oorwinning zette Cambuur een goede stap richting de play-offs. Uit de reactie naar Orin spreekt ze wel blijdschap als opluchting. Want de oorwinning is binnen, maar het hier lieke goed ooskint in de knotsgekke wedstrijd. Ja, ik heb het vooraf aan deze wedstrijd al gezegd dat Go Ahead, Cambuur Go Ahead altijd spektakelwedstrijden zijn in de laatste jaren. En dat was dit geval wederom zo. Cambuur komt poerbest uit de startblokken en krijgt na 4 minuten al een grote kans. Paul Beekmans docht haast alles goed. Alleen nog het schot werd pakt door keeper Sergio Pat. Voor de wedstrijd is het verschil tussen beide ploegen 1 punt in het voordeel van Cambuur. En de Ljouters binnen verst van plan om daar 4 van te maken, want kans op kans wordt gecreëerd. Mooie knal van Alexander Prent, maar het bloedt 0-0.
En pas na een kwartier het eerste gevaar voor de goal van David Meul. De vrije trap van Schuurman, scherp voor de goal en daar zit Koen van der Biezen. En de beste kans voor de beziekers is dus raak. Het is in de verhouding zien, maar het docht er net daar. Het zijn geen uitgespeelde kansen door de kwaliteit van de tegenstander. En dat gebeurt ons eigenlijk te vaak. Dat we bij een corner of bepaalde momenten dat we geen goede keuzes maken. En dat moet nog een stuk beter. Maar dan worden de Leouters holpen door Kevin van Diermen. Die maakt het binnen 4 minuten 2 hudde uitredings. Eerst is Heze de klos en daarna is Paul Beekmans het slachtoffer. Van beide uitredings krijgt Van Diermen giel en hij moet dus maar reed naar de kant. Dat betekent dat Cambuur maar een man meer op jacht gaat naar de liekmakker. Maar dan moet je net op deze wijze verdedigen. Antonia jouwt de bal op Van der Biezen. Die start van eigen helte. Jim boet de spul dus en hij kan vrij terugrennen. Turk nog wel in de achtervolging, maar Van der Biezen bloedrestig 0-2. En in de herhaling is goed te zien dat het absoluut geen boetespul is. Verkeerd inschotten door Turk. En Van der Biezen, de topscutter van Go Ahead, is degelijk in zulke situaties. Je mag in zo'n situatie dus nooit op buitenspel stappen en Van der Biezen schiet een 0-2 binnen. Ja, dat is een flinke domper en dat zag je ook even bij de jongens. Ja, want ook omdat je op dat moment al met een man meer op het veld staat. Ja, dat klopt en dat mag ons niet gebeuren. De eerste helft zit er haast op als Cambuur zijn grootste kans krijgt. Beekmans op de Vries en dan Diaz. Hoe krijg je hem oer, zoen je sissen, maar hij mixt 4 te heeg. En dan lijkt het een wedstrijd van neer te worden. Maar de eerste helft is nog net voorbij. Het is 4 in blessuretijd. De Vries kopt terug en dan Luirink 1-2. Zo komt de ontsluitingstreffer er toch. Hoe belangrijk is het dan het moment op slag van rust dat jij de 2-1 binnenkomt? Ja, ongelooflijk belangrijk. Nee. Nou ja, kijk, het geeft je wel, denk ik, zeker met een man meer, die boost voordat je de rust ingaat. Dat je eigenlijk nog 1 of 2 goals kan maken. En als je bij 2-0 de rust ingaat, ja, dan wordt het toch nog een stuk moeilijker. Dus, Cambuur krijgt door de goal wat rest, maar het wil in de tweede helft zo vlug mogelijk op Liekes heeg te komen. Maar werk in de minste kansen er net in. Guit, De Vries en Heze, ze krijgen alle 3 de bal net tussen de pjelen. Maar na een uur is het wel raak. Martijn van der Laan had een knappe actie aan de linkerkant, vindt Alexander Prent en die zit keurig binnen in de 4 hoeken. 2-2 en het eerste doelpunt van Prent in het shirt van Cambuur is een feit. Hij begon de wedstrijd als rechtsboeten, maar nu vanaf de linkerkant en hij maakt het prima aan. En dan maakt het Cambuur Hielendalgebroek van de man meer op het veld. De bal gaat mooi roen, de vrije man wordt voen en dat is Beekmans in dit geval. Die zocht Mark de Vries voor de goal en op Beb Bakhuis-achtige wijze kopt hij de Vertjinne 3-2 binnen. Dan is het dus niet aan de hand van de thuisploeg, want van Go Ahead had Cambuur absoluut geen leien meer. De beziekers spelen alleen maar de lange bal en hoop je dat er een keer goed valt. Daar moeten de Leouters net om mooi werkje, maar dat doen ze vol. Weer een verdedigingsfout en Van der Biezen profiteert optimaal. Uit het neer is het zomaar 3-3 en dan lijkt het toch nog mis te gaan. Tegen 10 man krijg je 2 goals tegen. En ik geloof dat David 4 ballen op goal heeft gehad, waarvan 3 dat hij uit het netje heeft kunnen halen. En dat mag ons niet gebeuren. En daar moeten wij vanaf. Je begint goed, je moet jezelf belonen door doelpunten te maken. Je moet die druk erop houden. Ja, en dan geven we toch te gemakkelijk geven we dingen weg. Maar de Leouters tonen een mentaliteit en in de ultieme slotfase wordt er toch nog woen door deze goal van Mark de Vries. Even wordt er nog twijfelen of de scheidsrechter de goal wel goed kaart, want de Vries liekt de bal uit de hand van de keeper te tikjen. Maar dat is net het geval, het is gewoon 4-3. Ik ging het duel aan en hij laat hem los en hij valt op voeten. Ik dacht, ik ga hem eerst binnen tikken voordat hij gaat fluiten. Als hij fluit dan pech, maar ik denk tik hem eerst maar binnen, want ik wist niet wat er gebeurde. Dus ik denk tik hem eerst maar binnen en dan zien we wel of hij wel of niet fluit. De frustraties rennen dan heeg op bij de Eagles en daar wordt Guit het slachtoffer van. Een wierde onslag van Joep van de Ouweland en scheidsrechter Makkeli kin net oors als Reert-Jaan. Zo eindigen de beziekers maar 9 man en docht Cambuur hele goede zaken in de strijd om de play-offs. Ja, zeker. Ik bedoel, we gaan over Volendam heen. En Go Ahead stond een puntje onder ons als ik het goed heb. Dus daar heb je ook weer wat speling op. En die staat nu op de 5e plek. Dus het gaat de goede kant op voor de play-offs.
Nou, dat zetten we dan ook nog even op kaart. Want terug die overwinning klimt Cambuur dus naar het 5e plak op de ranglist. Ze hebben 2 punten minder als Veendam. En dat is hoe 2 weken de komende zinstander. Als Cambuur het 5e plak onder de Eindfest weer te houden, binnen ze de eerste ronde van de play-offs vrij. De Leeuwers moeten in alle gevallen bij de eerste 8 eindigen om wist te wezen van deelname aan de naaicompetitie. Harkemasse Boys zit in een delgaande spiraal. Sneun speelden zit ze in de koprinner Spakenburg en wisten weer geen punten met de hoes te nemen. Met 3 verliespartijen op Riegen had Harkemasse Boys wel weer eens verlet van een oerwinning. En dat met een barretje de koprinner Spakenburg. Dit is de eerste mogelijkheid van de topscorer van Harkemasse Boys, Martijn Barto. En in de eerste helft liet Harkemasse Boys betieren heel aardig voetbalsjen. Dit is een mooie combinatie met Van Wijk in combinatie met Roel van der Meulen. En Van der Meulen rekt de lotte. Zij krijgt de thuisploeg de mogelijkheden, maar is het Spakenburg die scoort. De ene peel, dan de andere peel. En dan is Thijs Houwing, oud-Cambuurspits, krijgt wat jedder bij de bal als Ale de Boer. Krijgt de nooi, het antwoord van Harkemasse Boys. Dennis Kronen wordt de jipte instuurd, trog Oebeles Kokker en Kronen zwaar getand voor de liekmakker. Het is de 1-1. Maar nou het skoft countert Spakenburg binnen 5 minuten na een gruttere marge. Na 2 minuten is dit Sebastian Steur, oud-spits van Heerenveen. En hij zwaart het voor de 1-2. En diezelfde Steur zwaart het uit een counter voor de 1-3. En dan is alle hoop van de thuisploeg op een goed resultaat om barrels. Tussen 3 man in is Steur de rapste. En hij beslist de wedstrijd. Thijs Houwing bepaalt uiteindelijk de eindstand op 1-4 op Sportpark De Bosk. En zo verliest Harkemasse Boys alweer voor de 4e keer op Riegen. Ja, kijk, als je de doelpunten er niet in schopt, vandaag ook, dan speel je zo'n fantastische eerste helft. Ja, en dan moet je eigenlijk afstand nemen, dat doen we niet. We krijgen een paar goede mogelijkheden met Martijn en met Roel die de bal op een lat schiet. Ja, zulke dingen, die ballen moeten er net even invallen. Nou ja, en dat zit op dit moment heel erg tegen. Troch het verlies zak het Harkemasse Boys hield iets verder op de ranglist. Ze binnen overom te vinden op het 10e plak met 29 punten uit 23 wedstrijden. Spakenburg stiet nog altijd boppen on. Sneu spelen de Harkemasse Boys uit bij Katwijk en dat stiet op een 5e plak. Epke Zonderland had juist een fenomenale rekoefening draait op de World Cup in Parijs. Hij behelle goud met de oefening. Maar daarin een combinatie die het nog niet vertoond is, de Kassina Kovac. In een bomvolle hal in Bercy zet Epke een oefening deel die het publiek en commentatoren in vervoering brengt. Hij zoekt eens de combinatie Kassina, die de heegste uitgangsweerde had, en de Koolman, ik van Hegeweerde dwaan, maar besluit op het laatste moment de Koolman te vervangen terug de Kovac. Impressionante. Doch is deze combinatie ook van hege kwaliteit en helpt hij met gemak het goud binnen. Maar een score van 15,966. Hoe 3 weken is het EK in Berlijn. De verwachtings binnen terug juster behoorlijk heeg. Op de bregen helle Zonderland ik nog brons. En het fietser Liewe Westrij is nu de winnaar worden van de Eenduitse wedstrijd Klassiek Loire Atlantique. De 28-jarige inwenner van de 10 ontsnapte in de slotkilometer en koe in Nantes alleenig oer de streek komen. En dan over het fietsen, want het WK hutfietsen op de baan is deze week in Apeldoorn. En Jenning Huizinga uit Frensje maakt er na een lange periode van ziekte zijn rentree op het hoogste plan. Hij neemt deel aan de ploegeneftervolging en de eftervolging individueel. Tergend langzaam is dit. Tergend langzaam. 4:37. Wat is er met Jenning Huizinga? Jenning Huizinga won in 2008 zilver op de eftervolging op het WK en wie medaillekandidaat op de Olympische Spelen van Beijing. Van de een op de andere dag werd hij van een topper een topper. Zijn lichaam verwachselde met een schimmelinfectie werd hij nooit zo stadig gewoon onhinnekam is. Ik ben nu 2011, WK in eigen loon, dus ik ben weer fit, ik ben fris en ik heb er zin in. Dus zien wat er dit hier mogelijk is. De KNWU en het NOC bleuren in Jenning Leeuwen en jongen hem de tijd om 2012 om weer om te komen. Mooi behoud van zijn A-status en zo binnen financiën en trainingsfaciliteiten voor hem garanderen. Daar ben ik ontzettend dankbaar voor. Het NOC en de KNWU die mag ik mijn blede knippels danken. Maar dat leidt hem ik een beetje voor mezelf, mijn instelling. En ik ben hier op mijn best hoe ik ervoor sta en wat mijn ambities zijn. Ja, en daarin hebben ze me altijd gesteund en dat is fantastisch natuurlijk. Daardoor kan ik hier
van een week ik weer een WK rijden. Of zie dat misschien wel net eens mogelijk was. Dus ja, ik hoop ik hun een beetje weer om te betalen. Als je als renner zijn een 4.16 kan rijden, is dat van wereldklasse. En dan kan je ziek zijn en een enorme terugval hebben. Maar in mijn beleving ben je dat niet zo kwijt. Dus ik heb hem dat vertrouwen gegeven en op het moment maakt hij dat ook meer dan waar. Nou, zowat 3 jaar verder komt Jenning weer uit in wedstrijden en wordt het WK van deze week in Apeldoorn een echte test om te zien wat hij staat in het internationale veld. In februari wordt hij weer vierde op een wereldbekerwedstrijd in Manchester. Dat weer individueel, dat die een paar goeien die net mooi. Dat ben ik een paar die dan nou net mooi, die daar wel mooi die. Dus ja, het is net reëel om medailles te verwachten. Daar ben ik gewoon te lang vooruit geweest. Daar heb ik gewoon nog net genoeg voor trainen kunnen. Op dit moment gaat het heel goed, maar het zou eigenlijk al fantastisch wezen mocht ik tussen plak 4 en zo'n eindigen. Dat is een mooi doel. En natuurlijk zou ik een keer het live zeggen dat ik voor de vrouwtitel ga, maar nee, dat is helaas niet reëel. Nee, kijk, als je 1,5 jaar echt bijna niet gefietst hebt en je lichaam helemaal verslag is geweest door diverse oorzaken, dan kan je dat ook niet in een jaar zomaar terugkrijgen. Hij werkt heel hard. Hij heeft heel hard gewerkt om hier heel goed te zijn. Maar ik denk dat we nog wel een jaar nodig hebben om hem tot zijn allerhoogste niveau weer terug te krijgen. De verwachting is dus dat Oeren hier de echte topvorm er weer wezen zal. En daarmee is alles jochten op de Olympische Spelen van 2012 in Londen. Ja, ik denk dat dat het doel voor onszelf moet zijn, maar ook met Jenning zijn hele traject. We zijn heel voorzichtig met hem omgegaan dit seizoen. Hij heeft zelf nog wat angst gehad in verband met het reizen. Daar hebben we hem zoveel mogelijk van bespaard. Ja, en hij gaat op het moment gewoon heel erg goed. Vertrouwen is er. De uitstraling van Jenning zoals we hem kennen met zijn 4.16 is weer terug. Wat echt mooi werkt onder het vertrouwen binnen de Orenfriezen, Wim Stroetinga en Sipke Silstra. Die als Fries enclave deel uitmaatje van de WK-selectie. Ja, zeker. Dan praat ik nog eens Fries. Ik ben hier ook al een tijdje in de buurt, dus zoveel Fries praat ik hier net, maar meestal. Dus het is wel lekker om ook wel een beetje thuisgevoel op het WK. Het WK is van 23 tot 27 maart in Apeldoorn. En dit weer de sport van maandag 21 maart. Toen dan ben we er weer met het Boppenslag Café. En dan is de gast Sven Kramer. Nou dadelijk kies jij naar het Nijs en Joet. En ik wens je nog een heel noffelijk jonta. Doeg!